Oh, we moeten even een paar voorbereidingen praten. We willen niet in de finale komen van het LVK, want dan kunnen we niet meer optreden bij het ALVK. Dus ik heb genoeg gewoon wie gewoon onze offers zijn. Nee. De offers zijn ongelooflijk. Ja. Even nog gaan doen. Alles is voorbereid. Ja, alles is voorbereid. Ja. Onze deurslager van het volgende jaar is: heb ik een houten moel, ben ik een horio. Dat is even oefenen. Heb ik een houten moel, ben ik een horio. Dat kent wel door de LVK, dingen van hè? Ja, ik geef goed komen. Ja, hebben we schoon. Arno. Wat is dat? Wacht even. Hebben we wat is? Ja, weet ik. Ja, weet ik. Hallo allemaal. Wat zien die de zuurste buien? In allerliefste putje, die kleine harten deed, in vaste lovens blunken, van wat heb ik dich toch lief? Ik weet niet wat ik zeggen moet, dus deze ben ik aan het kussen. Dus wil ik nu een vruisje, houd die linker oog gaat vrij.
klomp en het is gewoon